Mike de Wierik, met wat voor gevoel sta je hier? Ja, uiteindelijk toch met het klote gevoel dat je verloren hebt. Maar we zijn wel trots dat we onze huid duur hebben verkocht. 76 minuten volgehouden. Ja, maar het voetbal duurt vandaag 95 minuten, dus ja, helaas. Laten we positief beginnen. Ik vond dat jullie beter speelden dan tegen PSV. Jullie creëerden meer kansen, mogelijkheden. Ja, eens. Eens, we hadden iets meer verdedigen, iets verkozen om iets meer terug te spelen. En dat is natuurlijk iets makkelijker in principe. En je minder ruimte in je rug speelt. En, het is wel gewoon vervelend dat je ook deze wedstrijd verliest. Ja, laten we hem gewoon maar meteen naar het moment gaan. De rode kaart van Warmerdam. Tijdrekken, zei de scheidsrechter als ik het goed begreep. Ja, voor mij viel het wel mee, maar ja. Ik mag toch hopen dat wij gaan toch niet rennen om die bal in te gaan gooien. Ik weet niet wat hij van ons verwacht, maar ja. Nogmaals, ik kan er niet te veel over zeggen. Dan kan ik volgende week niet meedoen, denk ik. Maar een belachelijke beslissing. Ja, ik moest er gewoon om lachen. Maar heb je op een bepaalde manier ook niet zoiets van Warm, dan weet je dat hij geel heeft en dan gaat hij tijdrekken, is niet slim? Nee. Dat is gewoon een domme scheidsrechter. Ja, nou ja. Kun je zeggen, ja. Wat moet hij doen? Rennen naar die bal, sliding maken om die bal in te gooien. Ik weet niet wat we van Warm dan verwachten, maar... Ja. Het is wel een knooppunt in de wedstrijd, want 3 minuten later ligt hij erin, hè? Ja, weet je, daarna heb je een man minder en dan is de organisatie even zoek. En dan scoren ze. En ja, dat is op dat moment gewoon heel vervelend. Als je nou morgen wakker wordt, welk gevoel overheerst dan, denk je van, nou, we hebben stappen gezet, we hebben het volgehouden een hele lange tijd. Of toch gewoon zuur dat het op deze manier zo fout gaat nog? Natuurlijk is het zuur. Kijk, je gaat hier in instantie nogmaals normaal doen, niet echt een aanpassing. Probeer ons eigen spel te spelen. Alleen, ja, weet je, Ajax is gewoon een hele goede ploeg. En niet alleen op landelijk niveau, maar ook op Europees niveau. En heb je vorig jaar gezien, ze hadden eigenlijk de Champions League finale moeten halen. Natuurlijk zijn er wat dingetjes veranderd. Hè. De Ligt is weg, Frenkie de Jong is weg. Maar ze hebben nog steeds zoveel kwaliteit. En ja, dan moet je soms aanpassing doen. Dat is geen schande. Als je Ajax echt pijn wil doen, dan had je in de counter had je misschien zelf een goaltje moeten maken. We hebben de kans wel gehad, alleen dat hebben we helaas niet benut. Jammer van het bijna assistje van jou in de laatste minuten. Ja, dat is gewoon kut. Dat is gewoon slecht. Die man moet gewoon wat zo'n breed, dan is het een doelpunt. En wat was je aan het doen, joh? Nou, ik kom niet zo vaak in die positie, dus ik was uit mijn comfortzone. Je schrok gewoon. Je dacht, wat krijgen we nou dan? Nee. Ja, nee, dat is gewoon kut. Dat is gewoon slecht. Die man moet gewoon wat zo'n breed, dan is het een goal. En dat dan tegen Ajax, jongen. Ja, nee, dan laten we het vrijdag maar doen. En had vandaag toch geen punten meer opgeleverd. Ja, want over vrijdag RKC, dat lijkt me toch een lekkerdere tegenstander. Ja, dat moet blijken. We hebben ook thuis van Heracles verloren en uit van VVV. Dus we kunnen niemand onderschatten. En, we voetballen de laatste tijd, of dit seizoen eigenlijk wel veel beter dan vorig seizoen. Het eerste seizoen zelf. En, alleen ja, we moeten nu wel gaan oesten. En we hebben natuurlijk wel te weinig punten. Eerste twee tegenstanders zitten er nu op in ieder geval. Ja, natuurlijk. Het zijn ook mooie wedstrijden om te spelen, laat even vooropstellen. Ik ga soms ook wel eventjes in het veld. Ik ben ook liefhebber van voetbal. Ik kan echt wel genieten hoe makkelijk ze sommige dingen doen en hoe snel ze dingen zien. Ja, daar word je zelf ook een betere speler van. En daar moet je van leren. En dat op zich is een leerzame avond met een teleurstellende afloop. Ondanks alles een fijne busrit. Ja, 10 minuten ben ik thuis. En dankjewel.